De Breestraat is nog nooit zo kleurrijk geweest. En wat is er nou leuker dan lekker krijten hier op straat bij The Biggest Draw? Hoe is het idee ontstaan om de hele straat vol te tekenen? Yes, we wilden het Leids wereldrecord stoepkrijt verbreken en daarmee het grootste kunstwerk van Leiden te maken. Is het gelukt? Zeker weten. We hebben echt een paar honderd kinderen hier als een idioot zitten krassen en tekenen. En de kunstenaars die hebben vandaag die palen geschilderd. Dat is ook echt top gedaan. Ik ben heel blij mee. Over je kunstwerk, wat houdt het precies allemaal in? Binnen het thema van luchtkwaliteit en de stad heb ik een infographic bord gemaakt met wat schrikbarende feitjes over hoe slecht onze lucht ook is, waar de oorzaken liggen en wat de 10 meest vervuilde steden in de wereld zijn. Maar ik zie Leiden zie ik er gelukkig niet tussen staan in de top 10. Dat is een goed teken, toch? Wat ben je aan het maken? Ik ben bezig met een soort van bloemachtig iets. Dus. Een bloem. En wordt die nog ingekleurd? Ja, ik ben er nog mee bezig. En vind je het leuk vandaag hier op straat te tekenen, zeg maar de Breestraat? Gebeurt niet iedere dag. Nee, ik fiets hier elke dag naar school, dus het is wel leuk nu. Ik ben de namen van mijn kinderen aan het schrijven. En mijn zoontje is hem aan het inkleuren. Gaaf, hij kan het goed zien. Ja, heel goed. I love Leiden! I love Leiden!